The viewpoint from top of the baby sounds. Still not bad. We don't see any more. So far, yeah. Hopefully soon we will see. But we had enough on the top. It was cool, right? It's cool. I think if you come late, you would have a problem. Now it's perfect time right now. Yes, it's true. Is dat hangers als je hem niet haalt? Nou ja, je ziet hem nergens. Ja, dus dan nou zo ook een beetje best en berg. Anders maakt het een stuk. Ja, ik zeg dat het met de man op de stapel. Volgende keer. Dag. Allemaal ik weet niet hoe lang die trip dat gedaan. Dus je niks zien. Ja. Hier wel heb je gezegd. Het is eigenlijk maar enkel dit. Maar dat moet met boven staan. Die waren. Als je iemand is. Met er al. Ja, maar is wel goed maken. Ski. Oh. That was pretty good. Maar bij die rechte halve is het ook nog een nieuw Ja, met die lift bedoel je. Ja, dat je dan de begin staat. Ja, nee, ik bij heb de ook groene tank. wat je dat in het centrum meer ging. Dan kon je met de lift parkeren waar je. Maar je had hem zo die knagen. Nee, daar heb je ook die lift te zien. Dan was ik in de wc, maar dat kan niet. Ja, dat was in de weinig. Ja.